who are these guys filming there behind the pole? It's police. This is the police? It's civil, so they are police documenting unlawful behavior. Ah. You can see that they are really hidden. Yeah. They all, you can see, identify them by their shades. Yes. And they're always trying to blend in, Oh, yeah, they're pretty good, doing a good job. Yeah. In, yeah. Who are you filming for? You're a hobbyist or you're Yes. hobby? Vlog on YouTube. No. So Daniel and Noel, you're a gay couple. Yes. How is it to be living in Hungary at the moment? Well, in Budapest, it's so much easier. I'm originally from the countryside, from a small town of less than 10,000 people. There, it's you don't really say that you're gay, or you don't really hold hands with your boyfriend or girlfriend if you're there. If you ask somebody on the street, maybe even in the countryside, they're not going to say that they hate gay people, The government has to find someone to make, the public enemy of. First it was the migrants, the so-called migrants in Hungary. Yeah. Then it was, the Roma people, then the teachers, then the doctors. Now LGBTQ people are the scapegoats of it, and we are the enemy. So they need to create this false pretense that, we are to blame for basically everything. These kind of rhetorics from the government side, they somehow enable, the extremist voices to be louder and more frequent. So it's not uncommon to run into, being shouted at the street or on the metro or something. But it's the extremity side of the country and not the general population. I think the general population is still really, kind of accepting and it's not going in the direction the government wants it to. This whole rhetoric about family rights, about children's rights, about, religious rights and everything, the freedom of religion, is just yet another cause or scapegoat for them. It's not against the, freedom of religion to have fundamental human rights. And this is what the government tries to create, the polarization line, is that once you have human rights, you don't have the freedom of religion. So we think that the only way of us actually achieving or calling the attention of the great public to certain issues, like the banning of pride, which is not just banning pride, but it's also giving the opportunity for the government to ban or dismantle any kinds of demonstrations that they don't like. Basically, that's the whole point, like calling the attention of the people that, hey, this is not just about the LGBT community. This is about fundamental human rights and basically about each of every one of us. So much police for a demonstration. Sometimes it seems there is more police than actual demonstrators. Wow. So the company who's made the software and has just won the contract for IDing people for the government is the son-in-law of Orbán Viktor. Isn't something like this called, I don't know, corruption? Well, we are way past that, in Hungary. It's extremely common. Hoe lang woon jij hier in Hongarije? Ik ben in 2002 ben ik definitief naar Hongarije verhuisd. We zijn hoofdzakelijk akkerbouwer. En hoe is het voor jou om hier in Hongarije te wonen? Het is voor mij fantastisch. Het is een droom eigenlijk. Wat we hier waar hebben kunnen maken, dat was in Nederland in 5 generaties niet gelukt. Met de beste wil niet. We hebben veel mogelijkheden hier in Hongarije qua landbouw. Hoe lang ben je al Hongaar, zeg maar? 10 jaar. Als ik morgen voor de keuze word gesteld van word je Nederlander of word je Hongaar, dan ben ik Hongaar. Echt? Echt. Waarom? Nou, om de simpele reden, ik heb hier alles. Ik heb een Hongaars kind, ik heb een Hongaarse partner, ik heb een Hongaars leven, ik heb Hongaarse bedrijven. Maar je maakt je niet zorgen over van, joh, waar het land toch wel naartoe gaat? Natuurlijk, als ondernemer denk je daarover na. Wat zijn economische gevolgen van politieke beslissingen? Daar denk je wel over na. Ik heb nou niet de indruk dat het hier nou zo fout gaat. Stoort het jou niet dat
dat je in zo'n land woont waar de rechten van in bepaalde mensen of bepaalde groepen steeds Stoort me. klein wel. Stoort me wel. Ik heb het ook eerder gezegd. Kijk, ik bedoel, een gay parade, ik heb daar op zich zelf wel moeite mee. Want er is ook geen hetero parade, dus ik heb daar niet zoveel mee. En ja, dan komen we dus op, is het verboden? Ja, het is verboden. Daar heb ik wel weer moeite mee. Dat het verboden is gewoon. Ja. Dus je hebt er zelf niks mee, maar je vindt wel dat als iemand het wil doen, dan moet hij het lekker zelf weten. Ja, dus dat zijn wel hiaten in het systeem waar ik het niet mee eens ben. Maar ik kan me best voorstellen dat 70% van de Hongaren het met deze wet eens zijn. Ook als ik de Nederlandse pers, die belicht niet de mooie dingen van Hongarije, alleen maar het negatieve nieuws wat bestaat. Hè. En daar sta ik voor dat dat dus niet zo is. Want er is in Hongarije veel goeds te vinden, goeds te doen. Maar ja, de onderdrukking op een bepaalde manier zijn ze hier wel gewend. Ja, dat is toch wel een gevolg van 2,5 generatie socialisme of communisme. Ja, in hoeverre kun je deze bevolking daar kwalijk nemen? Dat kun je niet. Does this scare you? Not anymore. In the beginning, I was, threatened. Yes. Also by their numbers, because there is a lot of them. You will Yeah, I see it. but not anymore. No. But they're transmitting live somewhere because the bag on his back. Probably to the policeman or something. Oh yeah. This is only here to strike fear in the protesters. That's their only goal. You're hiding your face? Why? Yes, I'm hiding my face because I am dressed as kind of a joke. Because this is the party in Hungary, which is far right, and I'm basically dressing up as a, in these feminine clothes, bearing the logo of the local far right party. So that's why I'm hiding my face to avoid repercussions. Right-wing politicians, they often get into these scandals where it turns out that they are in fact LGBTQ+ people. So they belong to the same group that they are trying to take the rights away from. And I'm also protesting here to stop this facial recognition that basically our government is imported from China and is using it, to control the people whether they can attend public gatherings or not. En hoe lang zitten jullie hier? In Hongarije 10 jaar. Maar we zijn begonnen met deze winkel in 2021. Oh, ze loopt net weg. Ja, 21. September. Ja. Wat heeft jullie hier naartoe gebracht? Voor mij en voor mijn vriendin is het verhaal wel een beetje anders. Zij heeft ook een klein beetje een band met Hongarije, omdat haar vader die komt uit Transylvanië. En dat heeft ook een heel sterke Hongaarse band bestaan tussen die twee. Als je het de gemiddelde Hongaar vraagt, zal hij zelfs zeggen dat is Hongarije, ook al hoort het bij Roemenië. Voor mij was het meer een soort avontuur. En wat hebben jullie in die 10 jaar hier gedaan dan? Want je moet toch wel overleven hier? Ja, ik ben uitgenodigd door een Hongaarse organisatie om bij hen het onderwijs te verbeteren. Dat is voor een deel gelukt, voor een deel niet gelukt. Omdat er ook in die tussentijd heel veel wetgeving is bijgekomen die het onderwijs ook heel erg, ik wil niet zeggen, laat het monitor doen. Dus er wordt heel erg in de gaten gehouden van wat wordt er in de klas gezegd. Het benoemen van bepaalde dingen, bijvoorbeeld homoseksualiteit, is verboden. Dus je mag het niet alleen niet, uiteraard mag je iemand niet daarvoor uitmaken of je mag zelf geen kenmerken hebben die zij dan daarbij vinden passen. Bijvoorbeeld ik had een mannelijke collega, die had zwarte nagellak. Dat moest hij verwijderen, anders mocht hij daar geen les meer geven. Dat heeft hij niet gedaan, dus hij moest helaas vertrekken. Tijdens een les heb ik een keer gezegd dat een jongen, een kind, als hij later groot is en hij gaat op huwelijksreis, want het ging over reizen over de wereld. Je gaat op huwelijksreis en jij, jongen, jij en je man of vrouw gaan naar, ik weet niet wat, naar de Filipijnen. Niks aan de hand, de les gaat door. Het was vrijdag en op maandagochtend kwam ik op kantoor en ik werd meteen door mijn leidinggevende, door de directeur van het bedrijf waar ik voor werkte, aangesproken. Die zei, luister Cedric, ik sta aan jouw kant, er is niks aan de hand, maar je zult even naar de school moeten vanmiddag om je excuses aan te bieden. Want de ouders van een kind hebben een klacht ingediend dat jij iemand in de klas voor homo hebt uitgemaakt. Ik dacht, ik heb helemaal niemand. En toen begon het wel, dat zal dat voorbeeld zijn geweest. Maar die ouders leken mij daar helemaal geen type voor. Nee, het waren niet zijn ouders, het waren de ouders van een ander kind. Ik heb toen geweigerd om mijn excuses aan te bieden. Ik wilde wel sorry zeggen tegen het kind als hij zich beledigd voelde, maar dat was helemaal niet aan de hand. En ik mocht vanaf dat moment dus ook geen les meer geven op die school. Ik kan niet van mezelf zeggen, ik had het anders moeten doen of ik heb heel juist gehandeld. Het is vanuit mijn
ideeënwereld, vanuit hoe ik ben opgevoed. En hier is het nou eenmaal anders. Net als dat je bijvoorbeeld binnen een straal van 500 meter hier als man niet hand in hand mag lopen. Binnen een straal van 500 meter van een school of een kerk. Dat mag niet. Omdat dus kinderen dat niet zouden moeten zien, omdat het hen verkeerde ideeën geeft. En ik neem aan dat de kerk dat het dat niet mag, omdat het van God niet mag. Dus doe het daar maar niet aan. Want God is, dacht ik, overal, maar toch binnen 500 meter van de kerk blijkbaar ziet hij het wel. Ik weet het niet, ja. Een maand geleden hebben ze dus de Pride verboden hier door een wetswijziging. Het is voor jullie groot nieuws, denk ik. Als jullie zoiets zien, denk je, wow, moet je kijken wat ze in Hongarije doen. Dan moet je kijken wat er nou weer voor wet is aangenomen. Als ik nu aan een klant, een Hongaarse klant, zou vragen, heb je het gehoord van die wet? Dan is de reactie, ja, zo op die manier van, ja, so what. Niet omdat ze het ermee eens zijn of omdat ze niks uitmaakt, maar het is weer iets voorbij. Het maakt toch niet meer uit nu. Kijk, als mijn vriend was geweest, dan was ik al vertrokken, al lang. En had ik dat niet gedaan, dan was dit waarschijnlijk die druppel geweest. Dat ik zei, nou oké, nou moeten we wel weg, want we mogen ook geen uiting meer geven aan, bijvoorbeeld, aan dit. Wat ik ervan vind, doet er ook eigenlijk helemaal niet toe. Het zou best kunnen dat ik zelf ook mee ga doen met die protesten, of dat ik juist tegen de gay pride ben. Dat doet er niet toe. Dat doet er niet toe. Het gaat meer om dat die vrijheid, dat die hier gewoon ontnomen wordt. Daar gaat het om. A mi érdekünkben, a mi szabadságainkért. How long do you think they're going to stay in the European Union? Probably not for long. Are you afraid that might happen? Yeah. Where will Hungary be then? I don't know. Maybe Russian Federation. Het gaat niet alleen om de LHBTU+-gemeenschap hier, hè? Zeker niet. LHBTI, dat is alleen maar een klein onderdeel van het verbod in het algemeen op protesten in Hongarije. Ik sprak verschillende mensen en die zeggen, ja, we gaan echt richting Rusland. Het zou me niet verbazen. We zijn er. Bijna daar. Dus ja. De Orbán-regime heeft heel veel namen. Hybride regime, autocratie, tirannie. Ik hoorde fascisten net al. Ja, fascisten. Ja, ze hebben zeker trekken van fascisme. Orbán, als je hem kent, je weet dat hij elke macht wat hij kan zal aangrijpen. Dat hij in de machtspositie blijft. Dat is wel inderdaad de werkelijkheid. Hoe moeilijk is het voor die mensen om hun boodschap over te brengen buiten Budapest? Het is niet moeilijk, het is onmogelijk. De staatstelevisie is eigenlijk de televisie van deze regering. Ze geven een heel Fidesz gezinde interpretatie van de werkelijkheid. Hi, how are you? We're from the Dutch television. How does it feel to work for this? Sorry. Why? Wait. You always interview people, right? Sorry. How does it feel to work for a propaganda channel? Journalist. I don't want to say something for you. So, why not? Sorry, because I. But I'm really interested in how this works. You know, how this thing works here in Hungary. Tell you. Why I not? can tell you. Do you make your own stories, or do you feel? You say I'm a journalist. Do you feel like a journalist, or you feel like a puppet? Ja, die wordt beschermd natuurlijk door de politie, want dat is één van hun, hè? Geplaatst TV! Geplaatst TV! Why are they, sir? Why are they doing this to you? You know? Are you propaganda TV? Hello. Yeah? I'm TVR. TVR? Yeah. Why they say that you're propaganda then? Propaganda TV! Yeah? Propaganda? Ja. Oh, Fidesz. Dictator! Why they say that then? Why they say that? Why do they say that about you? Propaganda TV! Miért mondják ezt rád? Válaszol! Are you propaganda television or no? Propaganda TV vagy? Yes? Propaganda TV! Válaszol! Orbán Mafia! Why? Why? Mafia TV! Really? Mafia! Orbán mafia! It's very difficult to have a change in Hungary because the problem with the elections, it's not just the system, which is also not the best, but the information that the opposite, they cannot really get the information to the people because they don't have the channels, they don't have TV, they don't have newspapers. So your voice will be silenced and their voice will be big.
at least that's the aim. That's what they would like to achieve. But we are here to avoid this. Ik ben op dit moment nog blij dat dit nog kan gebeuren en dat het nog vreedzaam kan. En dat is wel belangrijk. Ik wil niet een zo'n doemdenker zijn dat we zijn nu al waar de regime van Poetin is, want dan kan je opgeven. Ik wil niet opgeven. 20 jaar geleden was er hoop, we komen bij de EU, we zijn bij de EU en nu is het meer een deceptie geworden. Wat was de EU-droom, zeg maar, voor Hongaren? Ja, hoop op beter. Ik denk dat het absoluut was. En het is ook beter geworden. Maar kijk, als je naar scholing kijkt en naar gezondheidszorg, dat zijn dingen, dat is totaal in de hens gelopen. Dat komt zeker door de geldstromen niet op de juiste plek terechtgekomen zijn. En hoe zit dat dan volgens jou hier in Hongarije met het manipuleren van de pers? Door de overheid hebben we het over dan? Het is zo dat, ik zie het als volgt. Kijk, de pers wordt door de overheid min of meer gecontroleerd. Maar ik luister zelf eigenlijk niet naar de Hongaarse radio en tv. Waarom niet? Nou, ik heb inderdaad daar geen behoefte aan dat beeld wat geschetst wordt. Ik bedoel, er wordt hier echt gezegd van, Oekraïne zal niet bij de EU moeten komen. Dat vind ik trouwens ook. Maar goed, de EU die wil dat, tenminste zo wordt dat wel naar buiten gebracht. Nou, Hongarije wil dat niet. Vergeet niet, toen de Russen hier binnentraden, waren de Oekraïners die voorop liepen voor de Russen om dat hier neer te slaan. Hè? De Oekraïne heeft ook in de Karpaten dus een gedeelte wat vroeger van Hongarije was. Hè? Dus ja, hoe breed wil je het zien? Kijk, is dat manipulatie of is dat daadwerkelijk de mening van het volk? Maar het wordt wel heel vaak herhaald, ja. Ik denk dat de EU een fantastisch systeem is. Ik geloof er ook absoluut in. Ik zou ook heel erg vinden dat de Hongarije zegt van ja, maar zo willen we niet verder. En daar moet je ook over nadenken en daar denk ik ook over na. Kijk, wat gebeurt er als misschien Hongarije ook al bij Rusland komt? Maar is het wel een reëel scenario dat Poetin echt het voor het zeggen heeft hier in Hongarije? Net zoals Brussel nu? Misschien wel meer. Ja, maar zouden we dat zo stellen? Ja, die kans is echt vrij groot. Ja, die kans is echt groot. Of groot. Als 40% groot is, denk ik wel, dan is dat best groot, ja. Nou, dus we moeten of zorgen dat ze in de familie blijven en dan maar wat fouten accepteren van wat er hier gebeurt. Of zeggen we, nou, daar is de brug, gaat hem eronder liggen. That's the choice of the EU. David, what are you guys going to do now? Going up to the Prime Minister's office. Is that allowed? No. I mean, they will try to stop us at one of the bridges that we cross, so there is going to be a lot of police at the bridge now. We will see. Zászlókat sem lehet kirakni egy kordonra, mert már ez is veszélyezteti a hatalmat. What happened? Everybody's walking back. The police didn't let you pass. Now you can see the police state in action, where even peaceful demonstrators cannot pass through a bridge. They close off the bridge themselves because they don't want us to go up to the Prime Minister's office to put out our European Union flags, because that was our goal. We wanted to put out our European Union flags in front of the Prime Minister's office. Since 21 years ago, Hungary joined the European Union, and
That's one of our most important values, the European values, and that's what we want to continue in this country, and not go towards Russia and towards the state where autocratic leaders decide the people's fate. How effectively are you with this demonstration, or with you people standing here each and every time? I think it's very clear that the government and the people controlling the police force, they are taking us seriously, because if they wouldn't, they would just let us pass. I mean, why wouldn't they let us pass? It's absurd. They're not letting us off the bridge. This is ridiculous. Oh, really? This is so we can't go that way either? What's happening? Okay. Hello, thank you. Press. So, did they check your ID also? Yeah, they tried, but since I'm a MP, they cannot check my ID, just as they want to. So what's going to happen now? Look, they're looking at us. I don't know why. They always do that. They want to feel that, make us feel that we're unwanted or we shouldn't be here. Oh yeah, and yeah. Now they are telling us not to be here. Yeah. Let's move back. Let's move back. Yeah. You have to go back to the plane now. Yes, thank you. Thank you for your concern, officer. Yeah. That's a really important concern. Yeah, you know? it's very. Yeah. You know, they are blocking. Even though they are blocking the way, you shouldn't be on the street. I mean, so. there are no cars coming through, No. so it's pretty stupid actually. But he just wanna do his job. Yeah. So I spoke to David, and he said this is like a police state. You know, like what's happening. At this point, I think the police is in greater numbers here than the actual protesters. And actually, what they do is that first they're gonna tell you to go away, but then. Still, the problem is that I don't want to go away because I feel that my freedom of assembly, my freedom of expression are being, controlled by the state. And it's a fundamental human right.